Mijn naam is Lisanne Spaander. Ik ben 17 jaar oud. Op 7 oktober 2015 hoorde ik dat ik ziek was. Ik had botkanker. Gelukkig een paar maanden geleden hoorde ik dat ik helemaal kankervrij ben, waar ik heel erg blij mee ben. Tijdens mijn ziekteperiode heb ik mijn liedje Vechtersbaas geschreven. Marco Borsato hoorde dit liedje en hij zei: heel Nederland moet dit liedje horen. En dat er een hele mooie boodschap in zit, zei hij. Mijn boodschap is dan ook: leef in het nu. Geniet van deze mooie dingen in het leven. Want je leven kan zomaar in één keer veranderen. Net zoals bij mij dat ik ziek werd. Gelukkig heb ik ook hele mooie dingen mogen meemaken, zoals lekker muziek maken. Zo komt ook op 28 mei 2016 mijn nieuwe album, Mijn Strijd, uit. Ben je benieuwd naar mijn album? Ga dan naar Facebook, Lisanne Spaander Official, en volg me. Of kijk op mijn website www.lisannespaander.nl.